Intro, het was Vlaams en weer bij hun stuk, of een entree. Ja, dat is er wel. Ja. Even last. Ah ja, ze kijken nog wel in die gedaan. Hopla, recht deuren. En afdruid. Ja, dat wordt toch ook niet veel. Ja, die hoor ik. Hé? Door mag dat niet. Dat is toch weer op de net. Wat wordt er laatst? en nu zijn steenspraten. Hassen den die net is recht tegen die staat gereden, hè? Alle ho. Oei, ja, ze staat maar uit. Dat is niet oei, hè? Oei, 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 oei. Jebla.
Ja, maar dat is al niet. Ja, nog. Dat is geen probleem. Jepla. Niet uit Pars, hij kan zijn kartje niet zien, hij stond aan de bonen. Geen van Rally hard versieren weer. Nee, niet zetten, nee. Alles vol. Hopla! Dat is rap, hè?